Dat kan nog steeds, maar een keertje van de vollediging als toen de stal weg. Ja, want Grauw die leidt dus voorop. En we moeten net vergeten dat Grauw hier al heel vaak op eigen wetter won heeft. Dus Grauw eerste nou. En tweede langwaard de winnaar van Frineer. Op de tweede plaats, heel verrassend vind ik. Wat zijn? Want ze zien het best. Volle uitzaken van in je draaien, maar nog altijd bij de eerste draaien. Op een vierde plaats stabiel de Zuidwesthoeken. Vijfde is nou de Jouwer, die is op schoot van nou een achtste plak. Op een zesde plak Silver Akkeren, die is ik naar voren te scharrelen. Van nou een jonge plak komen ze. En dan op een zolde plak, ik vind het heel knap. Het Jereveen, ze komen van het allerlaatste. En in hier kruisrek zien ze Sasson en lezen ze nou mooi in de middenmoord. Sander dus. Achtste, Derland, Jouwert en jongende Drachten, ziende de lijn. Snits, die is aanzaken van oude zesde plak. De hele mannen, trekje, Jennewoud en viertje, Huizen. De hele wraak in verhoring, maar gewoon zaken bleef altijd hetzelfde, twittert Simon Beschermer van het Scootsie-journaal. Huizen, 14e. Ja. Twitteren terug EP van der Wal. En Bruno heeft geen weet van deze prachtige sport, die scootjes.
Ja.